In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht over de overheid die bouwmaterialen in beslag neemt. Het gaat om een bouwproject bij Ronde Knip. Er was afgelopen zondag al een controle en toen bleek dat er geen vergunning was voor het bouwen. Toen is er te verstaan gegeven dat er niet verder gebouwd mocht worden. Dat werd gedaan door mensen van het projectteam Toezicht en Handhaving. Toen ze maandag nog een keer kwamen, toen bleek dat er toch gewoon gebouwd werd en daarmee zijn ze met alle spullen weggegaan. Stellages, hout, kwasten, hamers, dakplaten enzovoort enzovoort. Alles is meegenomen omdat er niet verder gebouwd mag worden. Het gaat om een illegale bouwactiviteit en daar mag niet mee worden doorgegaan en daar wordt ook streng tegen opgetreden. Vandaag vergadering bij de landsontvanger en dat gaat over een probleem waar we al vaker over gehad hebben. Schimmel op de werkvloer als gevolg van kapotte airco's. Het gebeurt bij de landsontvanger, bij WTC, waarbij er al sinds augustus vorig jaar wordt geklaagd. Nu is de schimmel op de werkvloer tot de bureaus van de werknemers genaderd. En dat zorgde eind vorige week voor een actie tijdens het werk. Er wordt nu gekeken hoe ze dat verder kunnen oppakken. Er is schoongemaakt in het afgelopen weekend. Eind deze week komen er airco's. En vandaag zal de inspecteur van de gezondheid, Surfing Kelly, een vergadering houden om te kijken hoe de werkomstandigheden zijn. Vissers betreuren late helikopter en dat gaat over het tragische ongeval dat afgelopen weekend plaatsvond bij Sjoerd. Daar is een visser om het leven gekomen nadat hij in het water viel. Hij was bezig met andere vissers aan het werk, aan het vissen, toen een hoge golf hem in het water sloeg. Hij raakte daarbij gewond aan zijn hoofd en kon niet terug naar de kant komen. Uiteindelijk overleed de man in het water en zijn companen, de andere vissers, betreuren dat ze heel lang moesten wachten, bijna 20 minuten, op de kustwachthelikopter. Op dat moment was de man uitgeput en is hij overleden. Ze vinden het jammer dat ze zo lang hebben moeten wachten en denken dat hij het misschien wel gered had als de helikopter eerder was gekomen en hopen dat er in de toekomst naar gekeken kan worden. Dan, toeristen wachten lang op een taxi. Dat zijn verhalen die bij de redactie van de Extra binnenkwamen. Van taxichauffeurs die zeggen dat het nu zo druk is qua toeristen, dat sommige toeristen 1 uur tot 1,5 uur moeten wachten voordat de taxi aankomt rijden. Dat is veel te lang en daarop heeft de Extra een gesprek gehad met Giovanni de Caster van vakbond STO. Die zich niet kan voorstellen dat het zo lang duurt. Hij zegt misschien als je een kwartier in de hitte staat te wachten op een taxi voelt het als 1 uur. Maar hij zegt dat het wel nodig is om met maatregelen te komen. Want het is nu heel erg druk qua toeristen. Maar als je nu meer vergunningen geeft en het is dadelijk minder druk, dan hebben de taxichauffeurs niks te doen. Er wordt daarom gedacht aan een bepaalde instelling van vergunningen tijdens het hoogseizoen voor toeristen. Maar daar is nog geen akkoord over gevonden. Controles op grote schaal en veel arrestaties. We gaan even naar carnaval. Het was de afgelopen dagen carnaval en dat was prachtig. Kleurrijk, gezellig. Er zijn wat incidenten geweest, maar over het algemeen mooie parades. Veel mensen hebben ervan genoten. Tegelijkertijd zijn er controles geweest van de restaurants en van de mensen die spullen verkochten, eten en drinken. Er zijn 143 controles uitgevoerd. Er zijn verschillende mensen die hun vergunning weer hebben moeten inleveren, omdat de spullen die ze verkochten, eten en drinken, niet voldeed aan de voorschriften van hygiëne. Er zijn restaurants gesloten, onder meer Topo Gigio in Otrobanda en ook een Chinees restaurant in Vici Marcena, die onhygiënisch bezig was, doordat de wc open moest blijven om te zorgen dat het koel bleef in de keuken. En dat zorgde voor niet gewenste omstandigheden. Voor de rest zijn er tijdens de Gran Marcia 14 mannen en 5 vrouwen gearresteerd, zo laat de politie weten. Dan gaan we verder met de carnaval, want er is nog volop discussie over de trailers. Waar gaat het om? Afgelopen zondag waren enorme gaten in de opdracht te zien. Politie had controles uitgevoerd bij de trailers en als die niet in orde zijn qua papieren,
qua omstandigheden dat de traders veilig kunnen rijden, dan grijpt de politie in. Dat zorgde voor veel discussie. Er was vanuit de groep Alegria kritiek op de organisatie, AGKK, op de politie, dat die controles uitvoerde. En die kritiek kwam onder meer van Candy Jansen, de bekende honkballer die betaald zou hebben voor de trader. Maar het gevolg is dus enorme gaten. Maar veel mensen benadrukken, als de politie controles uitvoert, dan moet de trader gewoon in orde zijn. Qua papieren, qua vergunningen en qua veiligheid. En dan gaan we naar de kleurrijke Gran Marcia zelf. Dat was een waar genoegen. Kijk even naar de volgende korte compilatie van dit kleurrijke feest. En daarmee gaan we even naar de break en komen we terug met meer nieuws. Ay, no, amiga, ¿vos estás gozando? Hey, Doshi, yo está hot, ¿no? Mira aquí. No, calor, solo para quima. Otra tarde. Ay, amiga. Hasta el cabeza. Eso. Hasta el cabeza. Ay, no, amiga, trobe. El cabeza carnaval, ¿no? Por cabeça carnaval. El cabeza carnaval. Pa F. É de uma cabeça. É um dia em passar. Download, mira, uma cabeça, no? Sim. Download, sim, é? Aham. Aqui. Tá que pôs aí? É bom aqui. Aqui tá nós, Anto, aceite. É cabeça carnaval. Ah, Cris! A tua cita! Aonde? Doshi, Hey, scan a QR code. Download de app. Pa você, uma cabeça. Bom menina Heavy Max Concrete. Na ano 2009, família Vieira alante companhia bonita aqui. E tempo aí, nós começamos com 4 trucks de mixer, pump truck, então planta fácil. Wagnos Awe. Awe, nós temos 4 trucks de beton, 5 pump truck, planta de beton novo, puta ready mix batch plant. Com capacidade de no menos 120 cubos por hora. Corta explicação de Ready Mix Batching Plant está com a planta aqui, beton te worden mesclado, dingen mixer de planta e não dingen terug. Beginnen bij Bonaire, want daar is er nieuws over de partij UPB. Maritsi Silberi, die minder dan een jaar geleden de leiderschapsrol van de partij had overgenomen van James Kroon, nadat hij het meer dan 10 jaar op zich had genomen. Die partij gaat beginnen aan een nieuwe zoektocht voor een partijleider. Maritsa Silberi wordt hoofdonderwijs bij het ministerie van OCW. En de partij, die met 3 zetels vertegenwoordigd in de Eilandsraad, gaat dus nu op zoek naar een nieuwe partijleider. De partij is blij en trots met de benoeming van Silberi, maar vindt het wel noodzakelijk om nu al op zoek te gaan naar een nieuwe partijleider. En dan gaan we naar Sint Maarten, want William Marlin, na 37 jaar afscheid nemende als politicus, na 37 jaar in de politiek in Sint Maarten, is het nu even tijd voor
pensioen voor Marlin. En tijdens zijn laatste speech bij de afsluiting van het parlementaire jaar zei hij dat Sint Maarten moet blijven streven naar onafhankelijkheid. 10-10-10 was niet meer dan een pitstop onderweg naar die onafhankelijkheid. Daar moeten de politici aan blijven werken. Zijn partij zal dat ook moeten blijven doen, de National Alliance, zei Marlin. We zijn nu feest, nog vis en dat kan niet al te lang doorgaan. Al dus de afscheidsboodschap na 37 jaar van William Marlin. En dan gaan we naar Danielle Pengel van de FMA, want er is tijdens carnaval onder meer campagne gevoerd tegen het vapen. Of in ieder geval om jongeren ervan op de hoogte te brengen dat met vapen er verschillende vervelende consequenties voor je lichaam kunnen ontstaan. Het is niet gezond en als je nu nog in shape bent, ben je dat dadelijk niet meer als je te veel vapet. Danielle Pengel. Ja, klopt. Nou ja, we zijn sowieso vooral bezig in scholen, wanneer we voorlichtingen gaan geven, maar ook ouderavonden gaan we dus informatie aangeven. En we hebben ook gemerkt dat we tijdens de behandeling, dus jongeren die aangemeld worden voor vape-gebruik, dat ook aan het toenemen is en dat de jongeren echt afhankelijk zijn van de vape-pen. Dat zijn echt jongeren die problemen hebben. Sorry dat ik je onderbreek, maar dat zijn jongeren die problemen hebben tijdens het vapen en naar FMA komen. Ja, precies. Afgelopen jaar hebben we meerdere aanmeldingen gehad en het zijn echt jongeren van 16 jaar, 15 jaar, 17 jaar die echt hun vape-pen naast hun telefoon hebben liggen op hun nachtkastje. En het eerste wat ze in de ochtend doen is natuurlijk die vape-pen pakken en hun telefoon om dan hun dag te beginnen. Net zoals iemand die bijvoorbeeld sigaretten rookt, die zijn eerste sigaret en een bakje koffie neemt, dan hebben onze jongeren dat met de vape-pen. Dus dat is alarmerend. En ook wanneer we dus die voorlichtingen op scholen gaan geven, zijn er heel veel jongeren, dus jongeren echt rond de 10 jaar, 11 jaar, die aangeven dat ze eigenlijk al geëxperimenteerd hebben met vape-pen gebruik. Of sommigen hebben ook al hun eigen vape-pen in bezit. En dat aantal is echt verontrustend. Ja, zeker. Want er worden niet veel jongeren aangemeld bij ons, maar wat er eigenlijk in de gemeenschap gebeurt, dat is veel erger en veel meer dan dat we eigenlijk bij de FMA krijgen. Dus we vinden het echt heel belangrijk dat we eigenlijk, de gemeenschap ingaan. Dat we overal en nergens eigenlijk zijn, scholen, buurten, andere organisaties, zodat we dan eigenlijk de juiste informatie naar buiten kunnen krijgen. En de juiste informatie, jullie hebben een logo, Sibota Riba Vape, Kidao Bonon Per de Shape. Yes. Hoe zou je het vertalen? Ik zou het vertalen, even kijken. Als je aan het vapen bent, dan moet je voorzichtig zijn dat je je vorm eigenlijk niet verliest. Ja, het klinkt niet zo trendy zoals in het papiament, het rijmt niet, maar dat is het eigenlijk precies. Want de jongeren die dan in hun groei zijn, belemmeren met het gebruik van vapen hun eigen groei eigenlijk. Ja, precies, want de jongeren zijn volop in ontwikkeling. Hun hersenen zijn dan volledig ontwikkeld rond de 24, 25 jaar. Mm-hmm. Dus als we dus horen dat jongeren van 11, 12 of 14 jaar al dagelijks aan het vapen zijn, dan is het echt heel erg. Dan belemmer je inderdaad je ontwikkeling. Maar daarnaast ben je ook je eigen identiteit aan het creëren. Je hebt dan te maken met groepsdruk onder andere. Ja. Dus dan, dan worden ze op een of andere manier ook beïnvloed door andere jongeren. En dan is het moeilijk om nee te zeggen. En als je geen nee kan zeggen, dan ga je dus mee met wat de jongeren je aanbieden. En dan belemmer je eigenlijk ook die ontwikkeling, zeg maar. Dus eigenlijk het antwoord is niet doen. Gewoon niet vapen, of is er toch een veilige manier van vapen? Nou, eigenlijk niet. Oké, nee, dat is duidelijk. Nee, dus de boodschap is inderdaad niet vapen. Vooral als je jong bent, als je nog minderjarig bent, dan inderdaad niet vapen. Want het is niet onschuldig. Dus de rook die in je longen komt, de nicotine die in de vape-pen zit, die naar je hersenen gaat binnen 7 seconden nadat je een poffie hebt genomen. Dat stimuleert eigenlijk je hersenen en dan heb je een lekker gevoel. En dat kan dus eigenlijk afhankelijkheid creëren. Dus dat je verslaafd wordt. Ja, precies. Dus gewoon niet doen? Nee, niet doen alsjeblieft. En dan gaan we verder met carnaval. Nu in Rio, het wereldberoemde carnaval van Rio is natuurlijk ook net als op Curaçao al enkele dagen bezig. Het is begonnen op afgelopen vrijdag toen de sleutels van de stad door burgemeester Eduardo Paz aan de koning Momo werden gegeven. Het is een enorm event. De hele wereld kijkt naar Rio, zei de burgemeester. Tientallen carnavalsgroepen hebben de afgelopen dagen door de wijken van de stad geparadeerd. En de beste samba-groepen tonen hun kunnen op het Sambodroom. Dat is een enorm grote een paradeplaats waar miljoenen mensen genieten van carnaval. Om een idee te geven, het stadsbestuur schat dat carnaval in Rio van een omzet van bijna €1 miljard zorgt.
Dat is bijna 2 miljard Antilliaanse gulden. Ongeveer 7 miljoen mensen reizen naar Rio om het carnaval live mee te maken. En dan heb ik nog een laatste bericht. Dat is net binnengekomen, maar de veiling die gepland stond voor de olievaten die bij Bullenbaai al lange tijd liggen opgeslagen, gaat niet door. Er is een onderlinge verkoop geregeld en dat is goed nieuws omdat Cru daarmee haar lang verwachte betaling gaat krijgen. Op dit moment worden de olievaten verplaatst, dus worden de olievaten geladen naar de nieuwe eigenaar. Er is betaald en daarmee komt een eind aan een soap met vele, 500.000 olievaten die al lange tijd vastlagen en waarvan nog een schuld op lag. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste, tot ziens, dag.